Hallo allemaal en welkom terug bij Renegade. Deze week heb ik voor jullie iets dear to my heart voor jullie klaar. Ik heb de Jeffree Star Androgyny palette besteld. En deze week wilde ik een soort first impressions video gaan doen met een ooglook. Om jullie een beetje een idee te geven hoe deze schaduwen eruit zien. Of tenminste een gedeelte ervan. En ik ga ook mijn mening over geven natuurlijk. Dus, ik heb hem nog niet geopend. Ik heb hem gisteren pas binnengekregen. Echt net op tijd. En hij komt in deze prachtige verpakking. En op de achterkant staat de directions, ingrediënten, sites, al dat soort dingen. Dus laten we maar openmaken. Dit is de palette met de Jeffree Star logo en Androgyny. Dit heeft een heel mooie textuur. Ik hoop dat het een beetje te zien is op camera. En het voelt ook heel mooi en luxe. Op de achterkant staat weer wat sites en niet zo interessant. Dus laten we hem openmaken. Deze palette bestaat weer uit 10 kleurtjes. En Jeffree Star had het idee dat dit zijn manier van een neutral palette zou zijn. Maar het is natuurlijk redelijk extra. De shades zijn Frosting, Safe Word, Charm, Deja Vu, Dominatrix, Androgyny, Fetish, Military, Poison en Swallow. En deze ga ik dus dadelijk gebruiken voor mijn ooglook. Ik heb de rest al gedaan. Ik heb nog geen idee wat ik eigenlijk vandaag ga doen. Dus ik ga eerst off camera mijn eerste oog doen. En dat recreëer ik dan op camera voor jullie. Dus ik zie jullie in het volgende clipje. Oké. Ik heb nu mijn eerste oog al gedaan. Ik heb vooral gebruik gemaakt van Military, Poison en Swallow. En daarmee heb ik dit gecreëerd. Het is iets wat ik normaal echt bijna nooit zou dragen. Maar ik vind het best wel vet. Ik ben normaal niet echt van de blauw en de groen. Maar ja. Dus nu ga ik proberen dit te recreëren voor jullie. Daar gaan we. Mijn allereerste stap is mijn oog zetten met Beauty Killer Palette China White. Aangezien in deze palette niet echt een wit zit, ga ik dat gewoon van die gebruiken. Dit geeft een goede basis, zeg maar, voor de andere kleuren. En daarvoor gebruik ik een E15 van Morphe. Dan gaan we nu door met de Transition Shade. Ik gebruik Safe Word als mijn Transition Shade vandaag. En daarvoor gebruik ik een Morphe M503. Dan ga ik nu door naar Military, de groene shade. En daarvoor pak ik mijn Morphe E17. En die ga ik ook de crease inbrengen. Goed in de inner corner. En met mijn vinger doe ik het nog een beetje extra goed blenden. Dan ga ik nu over naar Poison. En dan pak ik gewoon mijn vinger. Dan ga ik over Poison heen. En dan doe ik over mijn hele ooglid. En daarna pak ik een borsteltje, de E18 van Morphe. Ga ik weer in Poison. En dan breng ik het ook in de crease en dan blend ik het uit. Dan pak ik even een taper blender brush, de M330. Met een heel klein beetje Poison. Om het echt goed in te blenden.
En met mijn vinger blend ik het nog een klein beetje extra uit. Pak ik weer die E18 terug. Met geen nieuw product. En dan breng ik het in op de inner corner. Sorry als het palet de hele tijd voor mijn kop zit. Ik ben niet gewend om hier zo mijn make-up te doen met een klein spiegeltje. Ja. Daar ben ik tevreden mee. Dan pak ik nu Swallow op een pencil brush van Boozy Shop, de 5800. Pak ik Swallow. Dat breng ik ook in op het ooglid. En in de crease. En zo een beetje naar buiten toe. Maar niet te veel. Ik wil dit grotendeels echt op het ooglid. Want Swallow is net ietsje donkerder, net ietsje een fellere blauw. Het is een hele mooie kleur though. Voor op de lid. Dus dan gaan we nu naar de onderkant. Pak ik weer mijn E15 en Safe Word. Goed tappen. En dan gaan we eerst de onderkant er even helemaal overheen. En goed aansluiten op waar de bovenkant eindigt. En dan pakken we nu Military. Ik wil dat Military eigenlijk het meest werk doet beneden. Ik wil niet te veel donkere kanten aan van Poison en Swallow aan de onderkant van mijn ogen. Want dat vind ik net iets te... Dus ik concentreer Military gewoon over het gehele oog. Goed aansluiten op de bovenkant. En dan pakken we nu eerst Poison weer. En dit gaat echt alleen maar op de oude corner. Ik wil het niet helemaal naar binnen werken. Echt alleen maar het buitenste helftje. En dan weer aansluiten. En met mijn vinger kan ik het een beetje inblenden met Military. Zonder dat het te donker wordt. En als laatste pak ik dan nog een heel klein beetje Swallow. Niet te veel. En die breng ik dezelfde plaats van Poison lichtelijk in. Heel lichtelijk. En dan pak ik weer die Tapered Blender Brush. En dan ga ik er overal goed overheen. Zorgen dat het allemaal mooi is uitgeblend. Ingeblend, whatever. Dan zou het ongeveer zoiets moeten zijn. En dan gaan we nu de inner corner bling doen. Ik wilde frosting gebruiken en dat heb ik ook gedaan. Maar ik vond het niet heel erg mooi gepigmenteerd uit zichzelf. Eerlijk gezegd. Dus ik heb met een brush ga ik er eerst overheen. Dan pak ik wat setting spray. En dan spray ik eroverheen. Dat geeft echt een heel mooi effect. Voor nog net wat meer pigmentatie. En dat gooi ik in de corner. En met mijn vinger blend ik het nog een beetje. Met diezelfde kleur gooi ik het een heel klein beetje in het midden van mijn ooglid. Dan ga ik er weer met mijn vinger overheen. Maar ik wil er niet te veel bling in hebben. Dus ga ik weer met mijn vinger over met Swallow. Ga ik er overheen. Maar die kleine beetje glinstering die blijft heel goed zitten. Dus dat zie je. Tenminste, ik kan het van de 4 nog zien zitten. En dan de laatste stap voor oogschaduw is dat ik nog even weer, als ik hem kan vinden, de E15 pak. Met China White van de Beauty Killer Palette.
Dan ga ik nog 1 keer boven eroverheen. En hier ook nog een keertje. Gewoon om het allemaal een beetje mooier een geheel te laten worden. En dat brengt ook weer wat licht terug naar de browbone. En dat is het eigenlijk qua oogschaduw. Dus nu pak ik een oogpotloodje, een zwarte van Essence. En die breng ik even snel af camera op mijn waterline. Oké, nu ga ik mascara aanbrengen. Ik begin met mijn wimpers te krullen met mijn wimperkrulletje. En dan pak ik mijn Lash Princess van Essence. Zo. Ik kan natuurlijk ook voor kiezen om eyeliner op te doen bij deze look. Ik heb daar zelf niet voor gekozen, want dat vond ik net iets te donker. Normaal ben ik niet zo van de donkere oogschaduws en zo. Nu ga ik even afcamera mijn lippenstift opdoen en dan ben ik zo weer terug. Oké jongens, ik heb mijn lippenstift opgedaan. Ik draag op dit moment de Milani Cosmetics Liquid Lipstick in Covet. Ik vind het heel erg leuk geworden. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Ja. Dus om kort samen te vatten, ik tot nu toe vind het echt een heel mooi palette. Ik vind de kleuren zijn heel pigmented. Ze zijn heel, tot nu toe, degene die ik gebruikt heb, die zijn gewoon echt heel mooi. Jeffree Star is een van mijn favoriete make-up merken, omdat die me nooit teleurstellen eigenlijk. En ja. Als deze kleur je aanspreken, zou ik het sowieso wel doen. Het is wel heel leuk om in je kit te hebben. En ze doen wat ze beloven. Ze zien er echt heel mooi uit. En het zijn ook hele grote oogschaduws. Het zijn niet van die hele kleine, zoals Morphe. Die zijn redelijk klein. Maar dan heb je er wel heel veel door. Volgens mij kostte deze €45. En tegenwoordig kan je ze ook in Nederland kopen. Bij een site. Ik zal het wel in de description zetten waar je deze in Nederland kan kopen. Je kan ze ook van Jeffree Star zelf bestellen. Of Beautylish of Beauty Bay uit Engeland. Daar heb ik hem vandaan. Dus er zijn genoeg mogelijkheden als je hem wil hebben. Zolang ze maar in stok zijn natuurlijk. En ja. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. En volgende week heb ik voor jullie een vlog voor die I Love Beauty event klaarstaan. Die ga ik filmen. Ik ga op de zaterdag. Dus als jullie me toevallig tegenkomen, zeg hoi. En ja, tot volgende week.